De roots van yoga liggen in het spirituele en kleurrijke India. Daar lopen zo'n 5000 jaar geleden een aantal wijze mannen rond, de yogis. De yogis trekken zich regelmatig terug in de natuur om te mediteren. Daarbij observeren ze de wilde dieren die bij het opstaan en het slapen gaan steeds bepaalde bewegingen maken. Langzaam en aandachtig strekken ze hun poten en lijf, waardoor hun dierenspieren heerlijk soepel en lenig blijven. En zelfs als ze aan het schrikken gemaakt worden, kennen de dieren nog wel een rustgevende beweging om de stress van zich af te laten glijden. Dat willen de groene yogis ook wel. Ze kopiëren de dierenmanieren en ze merken dat ze daar zelf ook rustiger, sterker en scherper worden. Als bedankje aan het dierenrijk krijgen een aantal yoga-houdingen dieren namen. De kat, het hondje, de cobra, een mooie vlinder en het uberrelaxte konijn. In de loop der millennia zijn er allerlei nieuwe yoga-standjes bijbedacht. Tegenwoordig liggen miljoenen mensen over de hele wereld regelmatig krom. Van oude yogis tot jonge jochies. Yoga is mega.